eigenlijk wel niet zo van doen. Ik heb eigenlijk een stum. Met een goede animator, Jean Lambrix. Heet het? Geef hem een duim op applaus. Heer weet dit nog niet. Heer heeft gezegd, we doen dat eenmalig. Maar wat vindt je daarvan? Als je 2 keer gaat deze op een streek, wordt het een traditie. En ik ben, maar niet alleen ik, maar ik denk ook het gans Maastrichts Harmonieorkest, misschien voor volgend jaar, wil je er een herhaling van hebben. Jawel. Jean, denk helder over nou, die is verantwoordelijk voor de muziek en veel nummer hier en van de geuvel. Maar dan wel met een aantal pekjes aan te doen. Maar nee, wel, ik ben bij mij tot dit een traditie moet gebeuren. Elke keer zondag 2 weken voor de Vasteland. Jean. Dames en heren, Jean Lambrix. Even een nummertje moeten gaan zoeken wat het mag gebeuren. Like. Last van de winter, door een zand is hij van het buffet. Toch een magie aan liefde zitten, en heel zacht komt je dromt hij weer mee. Zien zo nou en ziet met je leven, met de ogen zo zwaar als de nacht. Toen begon dat Shakespeare te beven, als ze sterk gestegen zag. Allemaal gaat met in de moderne tijd. De geitsen toch die zingen we en Russen neem niet kwiet. Nu hoop ik bij dat allemaal alweer een leuk probleem. Dat komt op niet een maand op de vlas al heel veel zin. En het zoete samen met zijn radio is kapot. In de maan is een rek van televisie. En de deze dingen in zijn het mee. Was